Hoi, Esther. Ik ben Laura. Hoi. Ik heb al wat beelden van jou gezien. Wat vond je ervan? Ja, het zag er leuk uit. Ik vind dat jij heel enthousiast bent altijd in het veld. Ja, dat klopt. Dat klopt. Nou, ik was ook zwaar onder de indruk van jouw korfbalkwaliteiten. Ja, ik weet niet wat je hebt gezien. Maar... Nee, ja, het ging er allemaal lekker soepeltjes in en heel snel allemaal. Dus ja, ik ben heel benieuwd. Oh, nou kijk, wendbaarheid en reactievermogen. Bij korfbal mag je niet lopen of dribbelen met de bal. Hoe staat het met jullie reactievermogen en wendbaarheid? Wie de meeste juiste lampjes aantikt in 30 seconden wint deze challenge. Bring it on! Ik ben benieuwd. Nou, dit wordt spannend, denk ik. Yes, scoren. De allerbelangrijkste vaardigheid is natuurlijk het scoren. Cor uit elke cirkel rond de korf, wie dit het snelste doet, wint. Hier had je zin in, hè? Ja, dat wil je doen. Kom maar op. Ja. Ja, op. Ja hoor. Ik weet het goed. Ja, dat ga ik niet. Ja. Ja. Oh, nee. Ja, ja. Hoppa. Kijk eens. Lekker. Nou. Nou, toch leuk. Ja, die laatste twee gingen goed. Trick challenge. Scoren op een zo spectaculair mogelijke manier vindt het publiek natuurlijk fantastisch. De Under the Bridge is daar de ultieme variant in. Probeer het maar eens. Lukt het, dan verdien je een punt voor de challenge. Ik zie jou altijd het vliegtuigje doen. Ik ben mijn show voor nu. Nou ja, misschien kan je er wat leuks mee. Ik vind het een mooie challenge. Ja. Nu komt hij. Kijk. Yeah! Ja! Ja, ik ga er zo, hè. Ja, een vliegtuigje. Dit was perfect. Was lekker deze. Perfect. Mooi. Sprongkracht. Naast wendbaarheid is springen een van de belangrijkste skills van een korfballer. Hoe staat het met jullie sprongkracht? Wie het hoogst springt, wint. Natuurlijk houden we wel rekening met je lengte. Gooien en vangen. Je mag natuurlijk niet lopen met de bal. Daarom is het gooien en vangen een zeer belangrijke skill voor een korfballer. Hoe staat het met jullie gooien en vangen gesteld? Gooi de bal op het target en vang hem weer op voor 1 punt. Wie dit het meest doet in 30 seconden wint. Kijk eens aan! Oh. Jij had 29. Ja. 33. Gefeliciteerd. Thanks. Gefeliciteerd. Dankjewel. 4-3. Dankjewel. Heel leuk. Het was een waardige tegenstander. Bedankt. Het was vrij spannend. Bedankt. Dus, hoe vond je het? Heel leuk. Ik vond het echt heel leuk om te doen. Ja. En het lijkt makkelijk, maar het is echt heel moeilijk.